dagen mijn 75ste verjaardag te vieren. April 2013 eindigt dus officieel de regeerperiode van... Wat vind je van het nijs van de koningin dat ze ophoudt? Nou, ze je man nog wel genomen ook. Je bent wel tevreden? Ja hoor. En ik denk dus dat zij dus terug mij als staat bezoeken. En de handelsdelegaties die naar mij gaan, dat zij het net direct dan wel indirect een soort economisch voordeel voor Rusland brengen. Zou Willem-Alexander dat ik kennen? Die moet er niet ingeroeid worden. Dat is weer een fijne koningin. Wat wie is zo fijn aan haar? Nou, Hij en prinses dat ze Maxima overal belangstellen, heel veel belangstellen. Ze weet ook overal een product van. zullen ons... Ik vind het heel verstandig van haar. Wat ze zo pas ik zelf zei, maar de nieuwe generatie wat er komt. Kan het jou als een verrassing? Ja. Ik denk, ze blijft nog wel even nog.